Arbroath Smokies, de beroemde delicatessen uit het gelijknamige vissersdorp in Schotland. Een handgemaakt houtvuur, visjes erboven, even water sprenkelen en roken maar. Tijd voor politiek heeft Brian Swankey eigenlijk helemaal niet, maar toch desgevraagd. Independence in Scotland, good thing or bad thing? Possibly a good thing, yeah, we think a good thing, yeah. Why? Well, I think we could survive on our own quite good, yeah, I would think so. Dat weet deze partij wel zeker. Gewapend met Schotse vlaggetjes jaagt de SNP op nationalistische zieltjes. En met succes, de verkiezingswinst is binnen handbereik. Hi. Well, here we keep winning. De SNP is een sociaal-democratische partij. Met als stokpaardje, de Britse Politieke Unie heeft na 3 eeuwen zijn beste tijd gehad. We wish to get a parliament with full powers, economic and other controls, to allow us to build a healthier Scotland, a wealthier Scotland, and also a Scotland that can participate in our own right in Europe and in the wider world. En hoe betaal je dat? Met olie in de Schotse wateren, een rijkdom die generaties kan duren. Niet de SNP, maar het volk zal bepalen of Schotland onafhankelijk moet worden. De bedoeling is een referendum in 2010. Er is nog geen meerderheid, maar wat wel domineert is het gevoel dat Londen te veel macht heeft. En dat zal vooral de Labour-partij aan den lijve gaan ondervinden. Voor het eerst in 50 jaar dreigt een verlies in Schotland. De SNP profiteert dan ook van de onvrede over de bijna vertrokken premier Tony Blair. In die 10 jaar dat Blair aan de macht was, zag ook Brian Swankey weinig positiefs voor zijn Schotland. There's a lot of things that it's always England, England, England. The Scotland just seems to be forgotten about a lot of the time. Maar daarbij denkt de visser toch ook aan zijn eigen portemonnee. What we'd like to see would be that the fishing take control of our own fishing rights. We see we have lost all that with this European common market. Eh? Maar een onafhankelijk Schotland zou natuurlijk wel een volwaardig EU-lid zijn. Dat is de koers van de SNP. Samen sterk. Op eigen benen.